gaan zo meteen met Sinterklaas praten? Wat gaan jullie dan zeggen? Ik denk dat we gaan zeggen dat hij 5 dagen eerder dan Sinterklaas jarig is en dat ik 4 dagen eerder dan Sinterklaas jarig ben. Oké. Ik ben 30 november jarig en hij is 1 december jarig. Oké. Dus jullie krijgen superveel cadeautjes de komende weken? Ja, dat denk ik wel. En we vieren ons feestje ook samen. Oké. 28 november kinderfeestje. En hebben jullie al wat gekregen van Sinterklaas? Een moppenboekje. En wat was de beste mop? Buurvrouw, weet je al wat je dochter doet? Nee, ze zit op het balkon babykleertjes te breien. Dat is goed, want dat is het eerste wat ze nuttig doet. Want toen ze kleiner was, ging ze alleen maar met jongens uit. Ik snap het niet. Nee, ik ook niet. Maar ze had hem ook al op school gezegd. Alleen toen snapte ik hem ook niet. Oké. Dat bedoelt hij wie dat zegt. Die bedoelt dan dat ze babykleertjes voor haarzelf breidt. Ik snap hem nog steeds niet. Hier. Oh, kijk eens. Nou, dat is onze zomerse Piet. Dit is de zomerpiet. Ja, de zomerpiet. De zomerpiet in Kortebroek. Nou, ik vind dat fantastisch. Zwarte Piet ging uitfietsen. Toen knapte zijn band. Toen moest hij gaan lopen met de fiets aan zijn hand. Zijn jullie broertjes? Nee, maar dat willen we wel heel graag. Ja. Waarom? Omdat we beste vrienden zijn en we zijn ook bijna met elkaar jarig en we zijn open. Als we kunnen spelen, dan spelen we meestal. En dat heet BFFAEE. Beste vrienden voor altijd en eeuwig.